Kijkers, van harte welkom bij deze aflevering van Focus, een dagelijkse productie van het Nationaal Informatieinstituut. In dit programma wordt de focus gelegd op de activiteiten die voor de samenleving van belang zijn. Vandaag in Focus. HINT heeft sessie met artiesten, LVV launch Citrus project, leden medisch tuchtcollege beëdigd en EID-kaart een feit. De president van de Republiek Suriname, Desiree Delano Boutersen, is momenteel in het resort Cabalebo en wel in het inheems dorp Apura. Tijdens dit bezoek ontvangt het staatshoofd verschillende organisaties en werkgroepen om knelpunten en oplossingsmodellen te bespreken, aangaande vraagstukken in het gebied. Kapitein Carlo Lewes zegt dat het gesprek vruchtbaar is geweest. Hij blikt tevreden terug en is blij dat zaken aangaande het gebied besproken zijn geworden met de president. Een van de knelpunten is de weg van Apura naar Washabo. De president heeft voor ons een persoon in kwestie gebeld en zijn de afspraken nu hard gemaakt, zegt Lewes. In september zal Baitali van start gaan met het asfalteren van de weg van Apura naar Washabo. Voor nu tot september zullen er werkzaamheden voorafgaand aan de asfaltering worden verricht. Verder geeft het dorpshoofd aan dat zij een motto hebben: "Give us the tools en dan voeren we uit." Nu wij de tools hebben, gaan wij samen met de nieuwe districtscommissaris Joanna Arupa er tegenaan. Er is ook aandacht gevraagd voor de weg van Apura naar Nikeri, die ontwikkeling zal bieden voor onder andere het onderwijsproces, de gezondheidszorg en handel. President Boutersen heeft verder ook gesproken met onder andere de vrouwenorganisatie die zich bezighoudt met het verwerken van krapaolie, sportorganisaties, leerkrachten en individuen. De delegatie keert op zondag 17 maart terug naar Paramaribo. Maart 2019, een historisch moment voor Suriname. In de Printing House, op het terrein van Centraal Bureau voor Burgerzaken aan de Meester Jagannath Lashmanstraat werd de eerste EID-kaart uitgeprint. In onze bestaansgeschiedenis, de staat, de Republiek Suriname, is dit kennelijk, en het is de eerste keer, dat wij nu digitaliseren onze eigen identiteit. En dat is een grote prestatie, ook de minister van RO, want we begrijpen dat het niet in Paramaribo is. Suriname is niet alleen Paramaribo. Suriname behelst alle districten. Ook ons geachte lid Sapoen. Met de wetgeving die u onlangs heeft laten passeren, ziet u dat nu in werking. Onze oudste burger, die alle aandacht krijgt. Onze jongste burger. Onze directeur, die snel is binnengekomen, maar al snel moest bijbenen. Ik denk dat het systeem in uw eerste succes hier gevestigd is. Onze coördinator, IGOV, weer een succes na de laatste keer dat we een grote stap hebben gemaakt om criminaliteit aan te pakken. Ook IGOV, ja toch? Ook met IGOV hebben we met al die camera's zoveel cases al opgelost nu. Een keer moeten we dat rapporteren om de mensen dat te laten zien. Wat technologie kan betekenen. Als u niet wist dat mensen uw ID gebruikten en post naar de postkantoren gingen met verdovende middelen. En die dingen werden, en plotseling kwam de politie thuis bij u. Maar het was niet u. Het was een ID van u die gebruikt werd. Of er garantiebrief gegeven werd voor de mensen hier naar binnen halen als het nooit. Haiti was uit Guyana. Maar het is wel een andere foto met uw ID-nummer. Dat alles behoort tot het einde vanaf vandaag. Laten we allemaal onze ID's in het systeem plaatsen, zodat we beschermd zijn. Voor al die kleine ondernemers met valse fraudes en zo, die gaan dat natuurlijk ook stoppen, want die waren zo druk bezig die dingen te maken, dat stopt allemaal. Maar ik zei net, Suriname is niet alleen Paramaribo. Als we horen dat op 14 locaties, we gaan naar 40 locaties,
denk ik dat het voor de convenience van onze mensen bijzonder goed is dat we snel momentum maken, laten wij allemaal onze ID's digitaliseren. Dan zijn we beschermd. De kans van waar hebben we de printing house de launch daarvan gehad, maar die ID-kaart op zich, wat betekent het voor Suriname? Nou, voor Suriname betekent dat we in ieder geval een ID-kaart hebben, welke voldoet aan heel wat internationale kwaliteitseisen als het gaat om een kaart die dus de garantie moet bieden tot het kunnen tonen van jouw identiteit. En we weten dat onze ID-kaart, welke wij tot gisteren nog, of dat nog, ook nog in de relatie is, dat het niet voldoet aan, bijna wil ik zeggen, geen enkele veiligheidsdingen. Je kan hem gewoon, je kan gewoon een van de goedkope printers kopen en dat met de PVC-kaart doen. Alleen technisch gezien heeft deze kaart zoveel features, meer dan 50 features, dat je hem niet kan namaken. Maar het betekent ook dat al de mensen die met... ja, moet ik zeggen, de mensen met een vervalste ID rondlopen. Je hebt iemand die ook Noor Salim deed, waarschijnlijk ook Mike misschien, en ook onder dezelfde nummer. Dat allemaal gaat tot het verleden gaan behoren, omdat je door het plaatsen van je biometrische gegevens, jouw biometrische gegevens behoren bij jou thuis. Dus wij kunnen uiteindelijk een stukje garantie bieden dat wij zeggen dat jij bent wie je bent. Waarnemend president Michael Ashwin Adin heeft 7 leden van het Medisch Tuchtcollege beëdigd. De leden van dit college zijn benoemd met ingang van 1 januari 2019 voor de duur van 3 jaren. De beëdiging vond plaats op vrijdag 15 maart 2019 op het Presidentieel Paleis. Suriname kent al meer dan 80 jaren een medisch tuchtcollege. Dat toentertijd werd gezien als een voorziening om de armste mensen in de gemeenschap te beschermen. Ik houd u een citaat voor uit een publicatie gedateerd zaterdag 4 september 1937 uit het Nederlands tijdschrift voor geneeskunde, een bericht getiteld Medisch Tuchtcollege voor Suriname. Bij de koloniale staten in een ontwerp tot instelling van een medisch tuchtcollege in de kolonie ingediend. Dit college, het Hof van Justitie, zal zaken tegen geneesheren, tandheelkundigen en vroedvrouwen behandelen. Zij die zich schuldig maken aan handelingen die het vertrouwen in den stand der geneeskundigen, respectievelijk tandheelkundigen en vroedvrouwen, ondermijnen, of een nalatigheid waardoor ernstige schade is ontstaan, of die in de uitoefening der geneeskunst enzovoorts blijk geven van grove onkunde, kunnen onverminderd hun aansprakelijkheid in gevolge het burgerlijk wetboek of het wetboek van strafrecht worden onderworpen aan een van de maatregelen vermeld in artikel 5. En dat is waarschuwing, berisping, boete, schorsing of gehele ontzegging van hun bevoegdheid. Dit citaat is bij eerdere laatste toelatingen tot het Medisch Tuchtcollege steeds voorgehouden, mede om aan te geven dat de basisbeginselen
zijn behouden en dat de overheid het tot haar taak rekent dat medische tuchtsrecht wordt gesproken. Ook dit college heeft zich verder ontwikkeld en is het tegenwoordig mogelijk dat verschillende disciplines zitting hebben in het tuchtcollege, maar steeds met behoud van het uitgangspunt, namelijk het houden van toezicht op de handelingen van, als ook uitoefening van tucht over de geneesheren, tandheelkundigen, apothekers en vroedvrouwen, alsmede ook het aandragen van oplossingen van geschillen. Dames en heren, het waarborgen van de kwaliteit, beschikbaarheid en bereikbaarheid van de gezondheidszorg over het gehele land hangt nauw samen met de tuchtrechtspraak. De regering vindt het een enorme eer om u uit de nodige zitting te nemen in het Medisch Tuchtcollege en verwacht dat u zich ten volle inzet door uw kunde aan te wenden. Ik feliciteer u met deze functie en dank u zeer. Minister, vandaag is het Medisch Tuchtcollege beëdigd. Wat is het belang van dit college? Nou, het is een zeer groot belang voor de democratie van het land, maar ook in het bijzonder voor de patiënten die behandeld zijn door geneesheren, tandartsen of vroedvrouwen en die een gevoel van onbehagen hebben, dat ze een eerlijke, onafhankelijke oordeel kunnen krijgen voor wat betreft hun klacht. Dit is een college dat al jaren bestaat, 60 plus jaar of zo. Het is altijd goed dat wanneer je door een ziek bent en je wordt door een individu behandeld, zijn ook maar mensen en je hebt een gevoel van onbehagen. Is het zowel voor de patiënt als de behandelende specialist goed dat er zo'n college is, zodat mensen de specialist niet zomaar gaan beschuldigen van je hebt me nog zieker gemaakt of gehandicapt gemaakt. En het is goed aan de andere kant van de patiënt dat mocht er sprake zijn van menselijk falen of een foutje vanuit hem, dat ook de patiënt een gevoel van behagen heeft, dat hij kan gaan naar een onafhankelijk deskundig orgaan. Als ik zo kijk naar de bemanning van het Medisch Tuchtcollege, zie je dat er deskundige dames en heren zijn, zowel van de rechterlijke macht als van de medici. Kunt u me vertellen hoe u uw vorige periode als lid van het Tuchtcollege heeft ervaren? Nou, in de eerste plaats, ik denk dat het zeer noodzakelijk is dat het Medisch College functioneert. En het was een heel spannende tijd in die zin. Dus dat we toch even een heleboel zaken, omdat het een periode is geweest dat het Medisch College niet heeft gefunctioneerd. Dus we moesten een heleboel achterliggende zaken moesten weer oppassen. Dus het was wel toch hard werken in die periode. Dus de afgelopen periode, om het maar zo te noemen. Ten eerste is het zo dat wij de patiënt moeten beschermen. Maar aan de andere kant in principe ook de medici. Want hoe je draait of keert, wij zijn mensen, we kunnen fouten maken. Maar het gaat er in elk geval om ze, met name de medici, er bewust van te maken dat ze een beroep hebben uitgekozen om ons medemens te helpen. En dat eigenlijk het voorop staat en dat we eigenlijk wat wij eigenlijk als artsen ook doen, dat wij van bewust zijn dat wij op die patiënt moeten letten en dat we een verantwoordelijkheid hebben tegenover de patiënt. We bevinden ons op het terrein van het ministerie van LVV te Wanica en wel aan de Lelydorperweg. Wat is hier gaande?
De minister van LVV, Lekram Soerjan, gaat het startsein geven voor het planten van 100.000 citrusplantjes. En de bedoeling van dit project is dat er een bijdrage geleverd zal worden aan de voedselvoorziening van ons land. U zag mij zojuist bezig zijn met een bakje met planten. Het gaat hier om de Cleopatra plant. Vanuit deze plant wordt er geoculeerd. En na dat proces dan kan er gekozen worden voor een sinaasplant of voor een grapefruitplant. Zo geweldig zijn de mensen van het ministerie van LVV. Kijkt u mee naar het volgende verslag. We hebben het startsein gegeven om 100.000 plantjes. Dat is naast de reguliere hoeveelheid die wordt geproduceerd op de verschillende locaties aan vruchtbomen. Maar voornamelijk citrusplantjes. Maar dan praten we ook over plantjes als die van Maya, Guyave en andere vruchten. Om tegen het eind van het jaar 100.000 plantjes te hebben geproduceerd extra. Daarvoor is het startsein gegeven. En ik wil benadrukken dat wij alle LVV-kantoren, resortkantoren, zullen betrekken. Dus vanaf Nikeri tot en met Albina zullen we alle kantoren over het gehele land betrekken. Zodat zij ook op hun respectieve kantoren overgaan tot het vermeerderen van die plantjes, citrus en andere vruchtbomen. Zoals ik zei, het is bijvoorbeeld Maya, Guyave, Zuurzak. De bomen die we gangbaar natuurlijk gebruiken, de vruchtbomen, die zullen we vermeerderen. 100.000 extra is, zoals we zullen weten, niet voldoende. Als we willen zeggen van hey, wij willen toonaangevend worden wat de productie van vruchten betreft en de producten die daaruit voortvloeien, zoals sappen en andere zaken. Maar het is een startsein en ik hoop met deze activiteit, de vermeerdering dus tegen eind van het jaar van 100.000, deels te hebben kunnen voorzien in die behoeften. Maar ook capaciteit te hebben opgebouwd binnen het ministerie en ook daarbuiten. Zodat wij in het volgend jaar kunnen praten over 200.000 en meer. Wij moeten naar een situatie gaan waarbij we eigenlijk verzadigd raken. En degene landbouwers die zeggen van, of investeerders, ik wil een bedrijf opzetten met 60, 70, 100.000 plantjes, dan moeten we kunnen aangeven wij hebben onze eigen capaciteit opgebouwd om over te gaan tot die productie. Ik heb 2 weken voorbereid en het is niet alleen maar hier, hier is de longs, maar we zijn landelijk bezig waarbij wij alvast 10.000 plantjes gaan inzetten in verschillende soorten, zoals regio Oost en regio Midden. En volgende week, komende weken gaan we naar regio West om daar ook een plan op te zetten waarbij binnen een jaar 100.000 vruchtbomen te kunnen maken. Het gaat meer om 80.000 citrusplantjes en die 20.000 verschillende vruchtbomen zoals manjes, advocaat, zuurzak en zo. Onder citrus wat verstaan, je hebt sinaasappel, je hebt grapefruit, je hebt tanjalo, je hebt mandarijn, je hebt vooral lemmetje. Lemmetje ook. We beginnen met dichtbij 2000. Dit is de lons, maar er zijn andere districten die eigenlijk ook 2.000 maken, een totaal van 10.000. Dat is we praten over LVV, we hebben districten, je hebt resorten. Regio Midden zelf bestaat uit 6 resorten, waarbij al de resorten die aanmaakt worden gemaakt. De regering heeft een start gemaakt met het reguleren van de muziekindustrie. Zo heeft het ministerie van Handel, Industrie en Toerisme, HINT, onlangs een informatiesessie gehad met artiesten. Wij leggen in deze aflevering ook de focus hierop.
Het was een heel mooie tijd met een heel mooie meid. Ik zei tegen mezelf, we zijn echt voorbereid, want jij was zo... Ik ben blij dat er wordt omgekeken naar de Surinaamse kunstenaars. Ik ga niet zeggen artiesten, want als ik het goed heb, hebben we het gehad over muziekrechten. Maar ik neem aan dat er wordt gewerkt aan de rechten van elke vorm van kunst in Suriname, als ik die slide goed heb gevolgd. Nou, ik vind sowieso dat men heel serieus moet omgaan met auteursrechten. En dan, zoals ik het eerder zei, heeft niet alleen te maken met de auteursrechten van muziek, maar elke vorm van kunst. En dat moet sowieso serieus genomen worden, omdat je het kan exporteren als een product. En het heeft geen zin als je weet dat het geëxporteerd kan worden als een product en dan gebeurt het niet. Wanneer je iets doet waaraan je wat kan verdienen, is het altijd leuk als je er inderdaad iets aan verdient. Ik hoop alleen dat dit niet bij een belofte blijft of dat het pas echt uitgevoerd wordt wanneer ik zelf misschien geen tanden meer heb in mijn mond om muziek te kunnen maken hoe ik het moet. You make you mati kori fupori samanga you bentai ma omentro. Oh, geweldig. Ik zeg een stap in de goede richting. Er waren heel veel kanttekeningen vanuit de zijde van de artiesten. Waarom denkt u dat? Nou, omdat we hebben toegang tot internet en Spotify. Sommigen van ons hebben al muziek op Spotify. Dus kanttekeningen omdat we denken dat er veel meer gedaan moet worden. En dat eigenlijk we constant rennen achter de feiten. We hollen eigenlijk, we zijn bijna 50 jaar achter. En vandaar dat wanneer zo'n initiatief komt, dat we wel concrete stappen horen die te maken hebben met het beschermen van jouw muziek, beschermen van jouw rechten. En wij vinden, ik ben ook een van ze die zegt van, hey, ik denk dat we veel meer kunnen, we verwachten veel meer van de regering wanneer het aankomt op dergelijke initiatieven. Ik heb een goed onderhoud met de minister gehad. Ik ben blij met het initiatief, daarmee ben ik begonnen. Omdat vanuit initiatief kunnen we in ieder geval acties verwachten. En de actie die ik heb vernomen vanuit het ministerie, vanuit de minister, vanuit het directoraat, is dat ze de auteursrechten nu willen gaan regelen, zodat we het commercieel kunnen maken voor de artiesten. En dat vind ik een positieve ontwikkeling. De minister heeft aangegeven dat samenbundeling erg heel belangrijk is. Waarom denkt u dat dat bij de artiesten nog niet op gang komt? Het heeft met een heleboel factoren te maken. Er zijn met artiesten. Artiesten zijn kunstenaars. Je hebt ook wat ego's ertussen. Je hebt ook wat verschillende genres. Dus er zitten bepaalde factoren die daartoe spelen. Maar het is wel zeker mogelijk, maar je moet het faciliteren. Ik denk niet dat het vanuit niets kan komen. Je zou een vehicle moeten maken waar men zich in kan bevinden. Als je gaat wachten zodat men zichzelf gaat ontwikkelen, gaat het moeilijk worden. Laten we die vehicle maken met de regels en de voorwaarden en laat men zich daarin sluiten. Dat is mijn voorstel althans. De behoefte van een music agent of een music distributeur in Suriname is dat de Surinaamse artiesten ook hun muziek online kunnen plaatsen op betaalde streaming platforms. En dat ze internationaal gestreamd kunnen worden, waardoor de Surinaamse artiest ook kan verdienen eraan. Ja. En hoeveel artiesten heeft u onder zich? Ik ben pas gestart met mijn music agent, maar mijn bedrijf is al 10 jaar draaiende. En we hebben momenteel 2 groepen, Smacky en een groep EFT, SFM Thing. En hun muziek staat al online sinds vorige week. Ja, dat de artiesten gaan verenigen en 1 groep vormen, een vereniging, zodat er voor de belangen van de artiesten gezorgd kan worden, is niet het main doel eigenlijk. Ik denk dat
artiesten zich niet hoeven te verenigen. Er moeten gewoon particuliere bedrijven zijn of een overheidsbedrijf die voor de rechten van de artiest zorgt. Waarbij de artiest zelf kunnen kiezen van hey, ik ga naar zo'n bedrijf. Van, ik vind hem beter dan persoon B of persoon X. En ik ga me aansluiten bij zo'n agent. Misabi misrefi, mi lobby misrefi, fam lobby misrefi, soma lobby mi wifi. Misabi mi warti, misabi samaki, a lobby say want me, a tati mi wafi, mi egi yalla. Nou, ik vond dat de opkomst niet geweldig was. We hadden de eerste oproep gedaan, maar die hebben we helaas moeten cancelen. Maar naar aanleiding van de eerste oproep hebben we zo'n overweldigende respons gekregen, waardoor we hebben gezegd, we moeten gaan naar een grotere zaal. Maar ik moet eerlijk zeggen dat de opkomst was niet geweldig. Maar we hebben wel geproefd dat de mensen zeer geïnteresseerd waren. Ik denk dat dit een eerste aanzet is en we hebben de mensen ook gevraagd om het door te vertellen aan de rest van de artiesten waar we mee bezig zijn. Ik denk dat ook niet duidelijk was bij de artiesten waar het over ging vanavond. En in feite willen wij de muziekindustrie reguleren, we willen de muziekindustrie een boost geven. En ik denk dat de boodschap in ieder geval goed is overgekomen. Ik verwacht in ieder geval bij de volgende meeting die we gaan hebben, dat we een grotere opkomst gaan hebben. Wij hebben nu heel veel huiswerk. We gaan er zwaar op werken, want we willen dit echt van de grond krijgen. We hebben heel veel talent in Suriname. En ik denk dat we daar niet te licht over moeten doen. Deze jongens werken keihard. En we moeten ze een manier geven om het geld te kunnen verdienen. Doe hier meer aan dit. Wij zijn aan het eind gekomen van Focus. Bedankt voor uw aandacht. Goedendag.